Welkom, één en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van het menselijke bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van thegreatworkexperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Welkom allemaal. Bedankt dat jullie er weer zijn. We gaan vandaag verder met tablet 2 van het Gilgamesh-epos. We hebben tot nu toe heel veel al besproken. We hebben een hele overzicht gegeven over het alles. En vorige week hebben we gesproken over de ego. En vandaag gaan we praten over de schaduw. Dus het wordt ook interessant vandaag. Het is niet lang. Ga je nu al beloven, want ik weet dat het niet zo lang is. Maar we gaan wel heel diep in de kern van de schaduw. Dus we gaan een beetje daarover hebben. Want het is iets dat iedereen in principe op de hoogte moet zijn ervan. Heel vaak is het onbewust en we moeten bewust mee omgaan. Welkom allemaal. Dankjewel dat jullie er weer zijn. Oké. Laat me eventjes de sheet erbij pakken, want dan kunnen we heel snel door de mededeling heen. Ik vind het wel belangrijk om de mededeling even te vermelden. Want dan weten jullie wat er allemaal er is zodat je kan aanmelden als je dat leuk vindt, ja of nee. En ook om, natuurlijk, ik wil ook een beetje feedback van jullie hebben. Ook al sommige mensen die sturen onzin feedback, maar ja, desalniettemin, ik heb zoiets van feedback is feedback. Laat me eventjes heel snel doorheen even kijken. Ja, dus jullie kunnen me vinden op thegreatworkexperience.com. Dat weten de meeste kijkers al. Daar is een soort hub met al mijn materiaal. Mijn boek Anarchos. Dat is, ik heb dat vanaf 2019, zeg maar, even zelfs daarvoor al. Ik ben met dat boek vanaf 2000, even kijken, zeker 2013 ben ik al mee bezig geweest. En daarna heb ik nog een keer Google Translate eroverheen gegooid om grammaticale spellingsfouten eruit te halen. Uiteindelijk heb ik versie 2 ook eruit gebracht. En daar heb ik dan zeg maar in principe AI gebruikt om grammaticale en spellingsfouten ook eruit te halen. Dus een beetje, en dat is dan versie 2 geworden. Maar het is wel een werk waar ik al vanaf 2005 bezig ben. Het heeft verschillende, ik heb nog al die... hoe noem je dat? Klad nog digitaal en ook nog eens een keertje fysiek. Dus het is best wel leuk. En het was altijd bedoeld om een hele dunne boek te worden. Het is niet meer dan niet eens, het is rond 100 pagina's, mensen. Maar het is eigenlijk bedoeld voor degene die willen weten hoe een anarchie kan werken in de huidige maatschappij. Het is geen politiek boek. Heel veel mensen kunnen dat heel snel zeggen. Ja, het is een politiek, maar dat is het niet. Ja, dus ja, ik zou zeggen, er is Nederlands, Engels en Spaans. Dus daar heb ik ook mensen betaald om het te vertalen. Dus dat was nog, zeg maar, ChatGPT en al die dingen, die waren er nog niet. Dus ja, ik had het gewoon moeten betalen. Maar enfin, tegenwoordig hebben we natuurlijk ChatGPT voor heel veel meer andere dingen. Dus het is wel leuk. Maar dit boek is echt een product geweest vanaf... Zeker 2005, is zeker 20 jaar geleden is hij begonnen. Om maar 100 pagina's te schrijven. Nou. Oké, voor degenen die hier voor het eerst zijn, alsjeblieft, ga de Tarot-serie kijken eerst. Want we hebben een beetje over Tarot hier in deze presentatie ook. We hebben het ook over Tarot. Kijk ook naar het occulte Bijbel-serie. Dat is dan zeg maar de seizoen hiervoor. En kijk naar de gereformeerde cultus van de stad. Dat is 1 aflevering van 4 uurtjes.
Maar ik beloof je dat het de moeite waard is. Ja? Daar bespreek ik verschillende dingen. Ik ga niet zeggen van ja, het zijn de concepten die ik al ken, Glenn. Dat kan. Dat kan. Ik zeg niet dat je dat niet kan, maar bekijk het op deze manier. De meeste mensen die zeggen dat ze heel veel dingen al weten, maar het bewijs dat het kwartje nog niet gevallen is, heeft te maken met de collectieve resultaten om ons heen, waarvan jij ook deel van maakt. Dus ik wil dat iedereen tijd neemt voor zichzelf en bekijk deze onderwerp van verschillende kanten, verschillende keren, duizenden keren zelfs, zodat het echt begrepen wordt op een onderbewuste manier zelfs. Dat het gewoon vanzelfsprekend is. Als je nog steeds niet rondloopt en zegt van, eigenlijk heel bruut gezegd, als je niet rondloopt en zegt fuck regering, fuck religie en fuck geld, als je dat nog niet hebt, ja, dan ben je er nog niet. Dan zou ik zeggen, ga maar nog een keer kijken en nog een keer kijken en nog een keer kijken. Want als jij nog steeds gelooft in deze structuren en als je denkt dat we dat nog nodig hebben op een of ander niveau voor het bestaan van de mensheid, om onze samenleving te organiseren, ja, want dan gaat het om, dat is dan eigenlijk meestal de vraag. En deze vraag is wat ze dan noemen, een van ouds af aan vraag. Het is een vraag die niet nu is. Het is niet 2000 jaar oud vraag. Het is duizenden jaren, als het niet tienduizenden jaren oud vraag. Van hoe kan de mensheid een samenleving vormen die gezond is en die werkt voor iedereen. Ja, dat is vanaf het begin van de mensheid zelf, zou ik zeggen, is die vraag leidraad in alles wat we doen. En uiteindelijk, door de degradatie van bewustzijn, zijn we beland aan geld, religie en politiek. Dus ik zou zeggen, ga kijken daarnaar, naar die aflevering, want die zijn best wel interessant werk van mij. Ja, ik doe het met heel veel liefde, zoals ik altijd zeg. En ik weet dat sommige mensen niet kunnen tegen mijn directe manier van praten. En ja, het zij zo, zou ik zeggen. Kijk vooral niet naar mijn presentatiestijl, kijk naar het materiaal, zou ik zeggen. Ja, masterclass. Ik heb voor jullie een hele interessante masterclass. Vandaag was ik toevallig al die monografen weer aan het lezen. Ik heb ze allemaal geschreven. Want ik moet het weer lezen en natuurlijk grammatica en spelling, al die dingen moeten eruit. Dus ik ben nog steeds een beetje van de oude stempel. Ook al gebruik ik Google Translate, want die vertrouw ik beter, want die ChatGPT die verandert alles en dat wil ik allemaal niet. Ja. En dus ik programmeer nog op de oude manier, ik schrijf nog, ik schrijf zelf. Dat is wel grappig, hè? Want met ik ga even dit met jullie delen. Ik was met een student aan het praten. En ik praatte over een jongere student, hè? Dus het is 17 jaar. En ik zei van, nou ga je niet zelf een brief schrijven? Dan zegt hij van, ja, doe voor me niet. Ik kan gewoon ChatGPT vragen om het te doen. Ja, ik zeg, sorry, maar ik schrijf mijn eigen brieven. Ik schrijf mijn eigen brieven en nog steeds. En ja, ik ben een beetje van de oude stempel, mensen. Dus natuurlijk, ik gebruik ChatGPT wel voor de plaatjesgeneratie, maar zelfs dat vind ik niet goed gebeuren. Dus ik ga je zo direct laten zien ook. Het is iets dat misschien ben ik niet goed bezig, maar goed, dat is iets anders. Maar de masterclass, weer terug op de masterclass. De masterclass heeft te maken met de tarot. Wel eens even zeggen, het heeft niet te maken met de tarot. Hij gebruikt tarot onder andere als een tool, samen met somatische psychologie, NLP, Neuro-Linguistic Programming, en symbolieken, om de bewustzijn to explore it, om het te onderzoeken. Ja? Dus ik wil dat wij allemaal in staat zijn onze eigen bewustzijn te onderzoeken. Het is uitermate belangrijk. Je moet weten hoe jouw
bewustzijn hoe je brein in principe werkt. Iedereen moet dat weten. Ik weet dat mensen zeggen, ja, ik vind het niet helemaal interessant. Maar wij moeten het allemaal, eigenlijk moeten we allemaal psychologen worden. Ja? Je hoeft niet diepgaande concepten te weten en kennen. Maar je moet wel, goedenavond Anna, maar je moet wel een soort psycholoog worden. Minimaal van jezelf. Omdat, wat ik dan zeg, de oudere, de donkere occultisten, die zijn, wat ik dan noem dan donkere psychologen. Ja, dark psychologists. Ja, want ze gebruiken alle soorten manipulatieve technieken in technologie zelf. Dus zelf technologie is een manier om te manipuleren. Ja, en dan vooral in het kader van marketing. Ik bedoel, als we dan praten over de social media, we weten allemaal dat ze data van ons stelen eigenlijk. Ze zeggen wel dat ze geven jou duizenden pagina's om te lezen, et cetera, et cetera. Maar we weten dat ze die data gebruiken om ons te manipuleren. Want als je niet betaalt voor social media, als je niks betaalt, dan ben jij zelf het product. Ze moeten ergens het geld vandaan halen. Ja? En op het moment dat ze die data hebben, dan kunnen ze die gebruiken om jou te manipuleren. En je weet het niet eens. En dat is het, zeg maar het gevaarlijke hiervan. Dat is wat Gilgamesh ook representeert. We weten alles, behalve onszelf. Dat is Gilgamesh. Ja? Dus die masterclass is bedoeld om ons eigen bewustzijn te onderzoeken. We willen dat. We willen begrijpen wie we zijn. We willen ook begrijpen wat onze, zeg maar, dominante modus zijn. Hoe we dan, zijn we emotioneel, zijn we heel erg linksdenkend of rechtsdenkend. Zoeken we stabiliteit, et cetera. Dit is het moment, omdat het is een symbolische prijs, het is eigenlijk een donatie zelf. Het is niet eens bedoeld om te verkopen, maar het is een donatie. Ik heb al 10 mensen, maar ik heb het nog steeds open voor meerdere mensen, als jullie dat, want ik wou het op 10 houden. Ja, 2 jaar bezig geweest om 10 mensen te krijgen, maar het is eindelijk gelukt. Alleen, ik wil het gewoon nog open houden als er nog mensen zijn, want we hebben nog een tijdje te gaan met dit seizoen. Dus ik wil het niet helemaal aan de kant zetten. Misschien komt er 1 of 2 mensen nog erbij. Oké. €77 per les. Hier zijn 2 lessen. Eentje is wat ik dan noem practitioner en die andere is master. En elk 77. Je kan eentje eerst proberen en dan kan je die andere doen. Weet je, dat kan. Je krijgt 101 plus monografen. Dus we gaan alle tarotkaarten gaan we bespreken. We gaan ze allemaal onder de loep houden. We gaan de Egyptische. Het is een hele mooie, zeg maar, course. Je kan het doen op je eigen tempo. Je krijgt een platform ervan. Waar je dan, zeg maar, gewoon systematisch kan leren en lezen. Het wordt gekoppeld ook met mijn beeldmateriaal. Dus je kan lezen en je beeldmateriaal krijg je ook erbij. Je krijgt mij ook als docent in de klas. Dus je krijgt, wat ik ga doen dan eigenlijk is elke student 1 op 1 bespreken en gewoon praten en kijken hoe je het vindt. En natuurlijk ook de psychologische aspect. En je krijgt groepslessen. Ja? Ja, certificering is mogelijk. Ik ben officieel geallieerd bij een grotere zeg maar instantie van therapeuten, laat ik even zo zeggen. Ja? En je kan onder dat nummer, mijn persoonlijke, nou, dat is eigenlijk het nummer van de organisatie, van de Gridword Experience. Ja, die kan je gebruiken als je dat later besluit om toch wel iets mee te gaan doen voor mensen. En dan kan je ook betaald krijgen, vind ik allemaal prima. Ja, ik doe het eigenlijk omdat ik vind dat meerdere mensen in contact moeten komen met hun eigen psyche. Dus zelf begrijpen. Je krijgt een software van mij, in principe, even kijken. Ja, dat is de software. Zodat jullie weten, het is al daar. Het is iets dat jullie krijgen. Ja, en dan zie je daar, zeg maar, de tarotkaarten. Dan kan je ze allemaal klikken, apart. Dan krijg je dan de betekenis. Zeg maar, alles wordt besproken. De kleuren, de symbolieken,
De hele ding wordt besproken en de koppelingen met andere kaarten, alles wordt in deze software, samen met de uitleg, krijg je van mij als deel van het programma, als deel van de course, van de cursus. Ja? En die programma mag je houden. Oké? Dus, en dan kan je, zeg maar, je eigen psyche onderzoeken. We gebruiken, nogmaals, tarot wordt heel vaak gebruikt voor waarzeggerij. Als je mijn tarot-serie hebt gezien, tarot is niet een waarzeggerij, zeg maar, tool. Het is een tool om je bewustzijn te onderzoeken. Ja? Dus je begint met je element. Welke type element ben je? Ik gebruik wel je naam, je geboortedatum, je geboorteplaats. Daaruit komen data eruit die we kunnen linken. Wat zijn jouw kaarten? Hoe jij, zeg maar, wat is hoogwaarschijnlijk de psychologische dominante, zeg maar, element. Ja? En op basis daarvan krijg je een scala van kaarten om die, zeg maar, element te onderzoeken die jij bent. Dus zo wordt het een beetje in elkaar gezet. Maar het zit vele malen meer dingen daar. We hebben de tijd, numerologie, alles zit in één applicatie. Dit is iets dat ik altijd wou maken. Dit ook ben ik al vanaf 2010 mee bezig. En gelukkig is het nu zelfs eerder. Ik denk zelfs eerder. Maar het is nu gelukkig redelijk klaar. Ik moet nog een aantal teksten. Als je dat kan zien daar bovenin, dan zie je daar die vlaggetjes. Want het is in het Nederlands, Engels, Spaans en Duits. Want we hebben ook Duitse studenten. Oké? En daarnaast, en we gaan het holistisch doen. Dus daarnaast krijg je ook van mij de kans om samen met mij mijn regimen te volgen. Dus voor de mensen die leuk vinden om de yoga te doen, dat is ook een manier om de fysieke aspect van jou, niet alleen maar de mentale, maar ook de fysieke aspect, laten we zeggen, aandacht aan te besteden. En dezelfde €77, je krijgt een maandles. Stuur maar gewoon een bericht en je krijgt alle soorten informatie. En dan weet je precies hoe het wordt gegeven. Je krijgt ook 2 terabyte, ook met die andere, altijd erbij, 2 terabyte plus aan beeldmaterialen, artikelen, boeken, e-boeken. Niet alleen maar van mij hoor, maar gewoon van andere. Mijn boek is ook trouwens toegevoegd aan dit verhaal. Maar je krijgt ook 30.000 plus media van mij. Dus een soort bibliotheek heb ik voor de studenten. En ze kunnen daar gewoon van allerlei soorten occulte teksten van het ouds af aan, zeg maar, kan je dan daar vinden. Oké? Dus ik denk dat alleen is een leuke meerwaarde. En het is online. Dus dan kan je gewoon, is daar altijd, zeg maar, om te bezoeken. Daarnaast heb je dan de detox vasten. Dat is, zeg maar, we gaan beginnen op een rustige manier. Ik begrijp wel dat sommige mensen niet gewend zijn om te vasten. En mensen, dit is niet zomaar intermittent fasting. Ik bedoel, mensen zeggen, ja, het is intermittent fasting, maar dat is niet echt vasten. Vasten is letterlijk, we gaan beginnen eigenlijk 1 keer per dag 1 uurtje te eten. Nou, als je dat niet kan, we gaan proberen, we gaan met jouw tempo, maar ik geef jou de tools. Ja, althans mijn collega geeft je dan de tools om te starten, om jouw tempo op jouw tempo. Maar uiteindelijk gaan we daar naar 1 uur en daarna per dag. Dus letterlijk heb je 1 uurtje om te eten. Ja? En voor de rest van de dag wordt dan je lichaam schoongemaakt, die end. Ja? Dit is precies wat ik doe, 1 uur per dag eten. En er zijn soms zelfs cyclus, op basis van cyclus, op bepaalde momenten ga ik ook zeg maar 2 tot 3 dagen extra helemaal niet eten en dan minimaal per jaar 7 tot 14 dagen helemaal niet eten. Dus dat zijn en nogmaals, het is altijd een balans. We moeten eten, begrijp ik, maar we moeten ook ons lichaam schoonhouden en maken. Dus dat zit ook op. En dan er is ook iets dat ik heet de grote bundel. Krijgen ze allemaal.
In één. Allemaal in één. Voor één bedrag van $111. Dan krijgen ze alle 4. Oké, dus stuur maar gewoon een mail. info@apenstaartje thegreatworkexperience.com. En dan krijg je van mij meerdere informatie. Dan zeg gewoon wat je wil en dan komt het allemaal goed. Ja, ik ben heel streng soms, of dat lijkt zo hoor. Dat ik heel streng ben en heel agressief, maar ik ben hartstikke lief. Ja, ik ben de liefste persoon die je ooit kan bedenken, jongens. Ook al zeg ik het zelf. Oké, laten we dan kijken als we gaan starten. Niets is nieuws onder de zon. Wat we vandaag gaan bespreken natuurlijk is niets nieuws. En ik denk dat dat ook de reden is dat heel veel mensen dan zeg maar niet willen luisteren meer. Want ze zeggen, ja, ik weet dit al, ik weet dit al, ik weet het. Oppassen, maar het is echt je ego. Dit is je ego. Soms moet je gewoon luisteren, want dan kan dezelfde bericht misschien op een andere manier worden gebracht. En waarbij je dan zeg maar een andere inzicht krijgt. Ja, dat is ook het doel. Soms lees ik een boek 2, 3 keer. Elke keer als je het leest, komt het anders over. Maar dat is dan zeg maar de kracht van iets dat je al weet nog een keer onder het oog bekijken. Dat doe ik ook heel vaak. Deel van mijn strategie van leren ook. Maar dan krijg ik dat op verschillende aspecten van hetzelfde. Ja. Niks is dus nieuws. Dit is een soort van uitsluiting. Dus ik wil gewoon dat jullie begrijpen dat ik niet iemand ben die iets anders aan het promoten ben. Bijvoorbeeld atheïsme of dat ik sectes aan het ondersteunen ben of politieke partijen of religieuze partijen. Niks van dit. Als je me kent, ik ben niet religieus. Ik ben spiritueel, kan je zeggen, maar niet religieus. Ik geloof in niks. Je hoeft niks te geloven, want je kan alles weten. Ja? Je kan alles in ieder geval van dichtbij onderzoeken en heel dicht bij de waarheid komen als je gewoon onderzoek doet. Ja? Ik weet dat mensen denken van sommige dingen kan je niet weten, maar er zijn sommige kennissen, occulte kennissen, die je in staat stellen om verder te denken. Je kan het wel ervaren in de bewustzijn tenminste. Ja. En bescheiden te blijven. Ja. Het is eigenlijk soms heel moeilijk voor heel veel mensen om aandachtig te luisteren. Ook al, ik heb mijzelf geleerd om te luisteren en toch wel, ook al weet ik iets al, probeer het toch nog een keer, zeg maar, met aandacht naar iemand te luisteren. Vooral als ik iets wil leren. Want ik weet dat mensen zeggen van ja, ik weet het al. En er zijn dingen die ik zeg dat je niet weet. Dat weet ik 100% zeker. Maar gewoon het algemene concepten die ik dan ga bespreken nu, vandaag ook. Heel veel mensen weten het niet. Maar kijk, de reden waarom ik zeg dat mensen kennen, nogmaals. Als wij kijken naar het collectief, hoe we gedragen. Dit is troep. En dat betekent alleen maar dat zeg maar, de onderliggende basis van de meeste mensen zit gewoon verkeerd. En ik kan het gewoon met complete zekerheid zeggen. Het is allemaal niet zo moeilijk. Want mensen denken dat het moeilijk is, maar het is niet moeilijk. Het is niet, men wil een hele vak eromheen, zeg maar, bedenken zo. Maar het concept is heel simpel. En dit is het mooie van de waarheid ook. Het is simpel in concept. Het is het uitvoeren soms dat het een beetje moeilijk is. Dat begrijp ik wel. Want als ik tegen mensen zeg van je moet werken aan jezelf en je ego, het is moeilijk. Het kost tijd en weet ik veel allemaal. Als mensen zeggen van ja, je bent verkeerd, dit begrip is verkeerd, dat is moeilijk. Maar het basisconcept is heel simpel. Een kind kan de was doen. Ja? Dus dat betekent wat je zaait, oogst je. En klaar. Het is allemaal niet zo moeilijk hoor. Dus dat betekent als je een kut leven hebt of een kut land of een kut wereld, is omdat wij kut begrippen hebben. We begrijpen dingen niet. Het kwartje is niet gevallen. Collectief helemaal niet. Maar collectief is een som van elk individu. Dit is de regio waar we over hebben. Het is Mesopotamië. Het is niet toevallig trouwens. Ook de regio waar het hele verhaal van Trump en oorlog en plaats aan het vinden is. Dus los van Trump, los van Trump,
Ja, we hebben natuurlijk in Mesopotamië hoe noem je dat? Als een plek altijd geweest van allerlei soorten conflicten. Dus die proberen we dan zeg maar uiteindelijk te begrijpen. En ik ben blij dat Gilgamesh in Mesopotamië plaats heeft gevonden. Eigenlijk in Uruk meer, maar Uruk is deel van Mesopotamië. Ja? Dus dan hebben we dan zeg maar eigenlijk, het is de hoofdstad van Sumer, heb ik wel gesproken. En hier zie je dan zeg maar helemaal, zie 3 rode puntjes hier op de kaart. Dat heb ik vorige week en de week daarvoor ook al gezegd. En dan heb je natuurlijk helemaal boven in het noorden Nineveh. Nineveh is de plek waar ze dan de laatste tabletten hebben gevonden. Die wij nu gebruiken voor het hele verhaal van. Dit zijn de meest complete tabletten ook. Ja? En die tabletten zijn zeg maar 4000 jaar oud. En de verhaal is meer dan 4000 jaar oud. En het verhaal of de tabletten zijn in 18, volgens mij, 18, ik ben even vergeten, maar 1846 volgens mij is het dan, als ik me niet vergis hoor, maar in de eerste aflevering heb ik de juiste jaar. En zijn ze herontdekt en die hebben we nu als verhaal kunnen samenstellen. Ja? Daar zie je in het midden ook nog een rode knop, een rode puntje, dat is Babylon. Daar is zeg maar waar de toren van Babel en dat soort verhalen van de Bijbel, die nemen plaats daar in de buurt ook. Ja? Dus hou daar rekening mee dat Assyrië, ja, zeg maar, waar Nineveh de hoofdstad van is, waar het verhaal van Jona heeft plaatsgevonden. Dan heb je dan Babylonië, dat is dan waar Babylon als hoofdstad. En dan heb je natuurlijk Sumer, Uruk in het zuiden, waar het verhaal van Gilgamesh plaatsvindt. Zo, wat ik hiermee wil zeggen is ook dit. De verhaal van Gilgamesh was een verhaal die in Mesopotamië, hij was een held van Mesopotamië. Oké? Dus dat betekent, die verhalen die gingen rond voor de Bijbel. Dat is iets dat ik wil continu zeggen. Dat betekent dat de Bijbel is niet uit de lucht komen vallen. Sterker nog, als jij de verhaal van Gilgamesh bekijkt, hoe de structuren van macht, hoe men dacht over samenlevingen, et cetera, dan ga je dan begrijpen dat de religieuze tekst die we nu tegenwoordig de Bijbel noemen, dat is een product van de gedachtegangen van die periode. En daarna. Oké? Zo, en ik heb ook laten zien hoe we dan in bewustzijn zijn neergedaald. We zijn gedegradeerd. We zijn niet slimmer geworden in bewustzijn. We hebben meer technologie. Maar we kennen onszelf nog minder. Ja? Want als we onszelf kennen, dat betekent dat we geen oorlog voeren. En dat betekent dat we niet meer regeringen hebben. En dat betekent als we onszelf kennen. Dat betekent dat we geen religie meer nodig hebben. Als we onszelf kennen, dat betekent dat we ook niet geld nodig hebben. Als we onszelf kennen, dat betekent dat we nooit oorlog gaan voeren met een ander. Want we kennen onszelf niet, daarom doen we die dingen. We zijn bang. Er is een deel van ons die nog niet ontwikkeld is. Dus al mijn seizoenen, al de afleveringen die ik dan zeg maar naar buiten breng, heeft te maken met eigen kennis. Daarom heet het ook eigen pad. Want je moet zelf die pad gaan lopen nu. Het is de pad van de ziel. Wat ze dan in Tarot de fool, de dwaas. Maar zoals ik het ook eerder en in de tarotles die je gaat krijgen, leg ik het ook uit dat het was en eigenlijk volgens mij in de tarot aflevering heb ik ook vermeld dat het was daarvoor de ziel. Want het is ook de pad van de ziel. Ja. Het is moeilijk bescheiden te blijven wanneer je zo goed bent als ik. Zo stoer, zo charmant en zo aardig. Dat zie je in 1 ogenblik. Omdat je zei dat je lief en aardig bent, moet ik zelf ook. Ja. Ja, ik weet het. Er zijn sommige mensen die kunnen me wel
Weet je, sommige mensen noemen me arrogant, sommige mensen vinden... Maar weet je, ik kan erom lachen. Ik neem mezelf niet serieus hoor. Maar het is natuurlijk best wel leuk om ja, een beetje om te lachen. Ja. Goed, in ieder geval. Vandaag, op de menu, mensen, op de menu. We gaan de schaduw verschijnt. Ja, de schaduw is het deel van jezelf waar je dan een beetje onderdrukt, die je onderdrukt. Daar gaan we het over hebben. Het verhaal van tablet 2 gaan we kort en kernachtig bespreken, wat het allemaal daar gaande is. En dan we gaan de schaduw volgens Jung gaan we dan bespreken. We gaan de schaduw in tarot bespreken, dat is dan de duivel, de kaart. We gaan symboliek van Enkidu, want dat is dan de personage die dan naar voren komt in tablet 2 is Enkidu. En we gaan de psychologie van de onderdrukking en terugkeer gaan we dan bespreken. Dus wat gebeurt er eigenlijk psychisch wanneer je dan zeg maar bepaalde dingen onderdrukt. Er zijn hele krachtige onderwerpen. Er zijn dingen die je niet leert op school. Want als we deze dingen leren op school, nogmaals, als we deze dingen leren op school, kunnen ze ons niet manipuleren. En je begrijpt wel dat ze ons aan het manipuleren zijn. Je begrijpt het wel. Ik bedoel, iemand die zegt dat ze niet gemanipuleerd worden, ja, die houdt zichzelf voor de gek. En punt. Ik zeg altijd dat zelfs als je weet hoe de magie werkt, ja, dan werkt het nog beter. Dus als jij het helemaal niet kent, dan kan je niet aan mij wijsmaken dat het niet werkt. Als jij helemaal niet kent dat het werkt als een tiet, jongen. Als een tiet. Ja? Je gaat, laat me het even voorstellen, laat me eventjes op deze manier zeggen. Technologie is magie. Social media is de magic. Ja? En het wordt continu, voortdurend, dag in dag uit, op jou geprojecteerd. En jij kan mij niet vertellen dat als je telefoon daar, zeg maar, helemaal uit is, dat jij niet in je hoofd krijgt van, ik wil weten wie dan, zeg maar, mij aan het berichten is nu. Of als je bezig bent met TikTok, dat je dan, zeg maar, als een idioot continu aan het scrollen bent. Dat is bewust programmering, mensen. Die dingen die zijn niet nieuw. Maar je valt erin keer op keer. En ik weet hoe het werkt. En laat me vertellen, ik kijk altijd naar mijn telefoon. Zelfs als ik niet echt social media, ik hou niet van social media. Maar zelfs als ik dan niet echt actief op ben, werkt het. En ik weet het. Ja, het verschil is, je weet het en je gaat niet als een gekkie kopen erop. Want dat doe ik niet, ik koop niet. Maar het werkt wel, want elke keer kom ik weer eraan en dan ga ik even... Want het punt is niet kopen ook. Het punt is, je moet engaged blijven. Je moet continu bezig mee zijn. Zodat ze dan jouw gedrag kunnen monitoren. Ja, dat is het hele doel van zo'n ding. Ja? Dus dat is magie. Magie is niet Rasti Rostelli-ish hypnose of hoe noem je dat? Hoe heet die goochelaar, zeg maar, met konijnen uit de hoed en dat soort dingen. Dat is niet de magie waar we hebben. De magie, dat is een vorm van entertainment. Een vorm van entertainment die ze hebben geïntroduceerd. Waar de echte magie niks mee te maken heeft. Magie is gewoon iemand van A naar B manipuleren eigenlijk. Ja, om bepaalde dingen te doen. Of volgens natuurwet. Of volgens de wil van een persoon. Wat politiek allemaal doet eigenlijk. Manipuleren mensen om te doen wat hun willen. Ja? Dit is black magic. Ze noemen dat zwarte magie. Dus de hele politiek, religie en geld is zwart magie. Maar we begrijpen dit soort dingen natuurlijk niet. Ja? Dus in ieder geval, heel snel. Dit vraag moet je dan elke keer stellen aan jezelf. Wat als je niet bent wie je denkt dat je bent? Ik heb het net over gehad. Je wordt overal gemanipuleerd. En jij denkt dat de keuzes die je maakt, dat jouw keuzes zijn.
Hoe weet je dat het jouw keuze zijn? Ja? Ik kan zelfs jou garanderen dat de meeste keuzes die je maakt, vooral online, dat het allemaal gemanipuleerd zijn. Dat het letterlijk 90% tot 95%. En dan ben ik gul. Ja? Het is gewoon, je bent niet jezelf. Je bent geprogrammeerd om een bepaald geloofssysteem te hebben, omdat je niet meer onderzoekt dan wat je krijgt via de media. Mensen die nemen geen tijd om één onderwerp volledig te begrijpen. In verschillende manieren bekijken. We kunnen niet eens 2 seconden of een minuut kijken naar een video. De snelheid van, ik vind dit niet leuk, even sneller, even snel weg. Het is 2 seconden, 10 seconden. Ja? Dat gedrag, continu dopamine in jouw brein, het is heel erg verslavend. Ja? Mensen nemen geen tijd om goed te begrijpen, een onderwerp te begrijpen. Dat neemt zweet, bloed en tranen. Dat doet pijn. En niemand wil pijn hebben. Wat doen we? We proberen pijn weg te halen. Dat betekent dat de meeste concepten die je hebt in je hoofd geleend zijn. Iemand heeft het gezegd, het klinkt mooi, het klinkt goed. We moeten met z'n allen voor elkaar zorgen, daarom hebben we democratie. Dat klinkt mooi. Ja? Maar als we dat gaan uitvoeren in de werkelijkheid, dat vertaalt zich in een ander stelen. Dat noemen we belasting. Zodat we geld bij elkaar kunnen halen. Ja, om een ander te geven, noemen we toeslagen. Snap je dat? Dat is hoe het dan vertaalt in de werkelijkheid. Omdat we elkaar niet begrijpen. We begrijpen onszelf niet. Dit hier is corrupt. Omdat er geen tijd, wat je erin hebt gestopt, dat is wat je voor krijgt terug. Het universum is heel eerlijk. Dat is wat ik probeer altijd uit te leggen. Het universum die werkt perfect, jongen. Als een tiet werkt het. Als een tiet. En een grote, juicy tiet. Oké? Dus ik wil dat jullie dat begrijpen. Want mensen denken dat ze kunnen niks in zichzelf stoppen. Of een beetje hier, een beetje daar plukken. En geweldige mensen zijn. Ik kan je zelfs bijna garanderen dat de meeste mensen zijn gewoon immorele mensen. Want als jij niet begrijpt, jezelf begrijpt. En als jij dan zeg maar alleen maar orders en andere mensen hun vooral gedachtegangen die je dan geleend krijgt. Zonder ze dan goed zelf te onderzoeken. En dan ga je dan handelen. Dat is heel gevaarlijk. Dat is de gevaar. Dat is wat Gilgamesh was. Hij was een man met alle rijkdommen. Begrijpt alles. Begrijpt precies hoe elke systeem werkt. Behalve zichzelf. En daar krijgen we die problemen die we meekampen tegenwoordig. Overal. Dus het is niet alleen maar in Nederland. Het is overal. Dus waarom denk je dat jij denkt dat jij de enige bent in de wereld die geweldig is en niks hoeft aan te passen aan jezelf? En ik ken dit en ik werk elke dag aan mezelf en ben nog steeds niet klaar. En dan, je gaat mij vertellen dat jullie klaar zijn, dat geloof ik echt niet. Want wat ik daar buiten zie is die opposite, is het tegenovergestelde. Het wordt alleen maar erg. Omdat we gewoon nog meer gedegradeerd zijn en we proberen zeg maar allerlei onze problemen op te lossen met dezelfde idiote concepten. Dus denk hierover na. Waar zijn we gebleven? We zijn gebleven bij Gilgamesh, tablet 1. De ego regeert. Ja, de ego die is koning. Die staat zeg maar boven. En die ziet zijn fouten niet. Het is gewoon een mens die zijn fouten niet ziet. Een mens die niet begrijpt dat wat goed en kwaad is. De ego is degene die alleen maar focust op de ikke. Want je hebt jezelf een verhaal verteld dat jij, ik weet niet, rijk wil worden of je wilt financieel vrij zijn. Dit gelul hoor ik zo vaak gewoon. Waar komt dat nou vandaan? Is het van jouzelf? Ja? Ik wil financieel vrij zijn in plaats van om
het zelf te onderzoeken en een moreel mens worden, gaat men bezig zijn om rijk te zijn of financieel vrij te zijn, of welke soort idioterie die daarbuiten men verkoopt. En je bent zo bezig met die ding, zo bezig met focussen aan geld maken, geld genereren, dat je jezelf gewoon totaal vergeet. En dan in het proces dat je jezelf totaal vergeet, regeren ze rondom je heen, doen ze van allerlei soorten immorele dingen, brengen ze allerlei soorten regeltjes en weet ik veel allemaal geloofssystemen rondom jou heen, ja, waardoor jouw leven beïnvloed wordt en jou meer tot slaaf maakt. Dus je moet zelfkennis hebben. Daar zijn we gebleven. Mensen hebben geen zelfkennis. En omdat je geen zelfkennis hebt, je weet niet wat fout is met jezelf, kan je jezelf ook niet corrigeren. Dus je kan geen correctie doen. Ja? Maar in tablet 2, wanneer je dan geen zelfkennis hebt, wanneer je dan jezelf niet in staat bent om te corrigeren, wat gebeurt er? Ja, via tarot zeg ik altijd, tarot brengt de toren. De torenkaart is wat er dan verschijnt. Er verschijnt een verandering, neemt dan plaats. Er gaat iets gebeuren. Er gaat iets verschijnen dat crisis veroorzaakt. Instabiliteit intern. Ja? Dat is wat tablet 2 erover heeft. Het is Enkidu. Ja? Dus het verhaal gaat namelijk, ik ga zo direct het verhaal bespreken, maar de goden eigenlijk creëren Enkidu. Want als je kan nog herinneren, in tablet 1 heb ik het over dat Gilgamesh regeerde Uruk en de mensen waren onderdrukt. En omdat de mensen onderdrukt waren, gingen ze dan zeg maar hulp vragen aan de goden. En ogo, hier zijn de goden niet, zijn eigenlijk de wat ik dan noem de kamp van Yahweh, of de kamp van Elohim. Het zijn de Elohim eigenlijk. Het is niet zeg maar de creator. De creator is niet Elohim. En ik weet, de christenen die gaan helemaal, dat is wat de ego is. Je gelooft in iets en je begrijpt het niet eens. Dat is ego. Je gelooft in iets die je niet begrijpt. Omdat het alleen maar goed klinkt. Het klinkt mooi. Het klinkt natuurlijk geweldig. Een God die jou vergeeft voor jouw slechte dingen die je hebt gedaan. Klinkt natuurlijk geweldig. Ja? En dan dat je nog steeds goed komt. Omdat hij zoveel liefde heeft voor jou. En hij gaat jou op een of andere manier toch wel belonen. Ook al maak je een puinhoop van. Beloont hij jou op een of andere manier toch wel om op een goede plek terecht te komen. Ja, het klinkt leuk. Het klinkt natuurlijk geweldig. Politiek gezien, dit is religie. En politiek is hetzelfde voor de mensen die politiek leuk vinden. Want daar is precies hetzelfde geloof. Het is een geloof. Politiek is ook een geloof. Ja, je moet maar geloven dat die mensen daar goed hun best gaan doen in de volgende 4 jaar. Ja, en we leren keer op keer dat het niet zo is. Maar nog steeds blijven we stemmen. En nog steeds blijven we ondersteunen en belasting betalen en al die dingen. En ik wil dat jullie, dit is de kern van het probleem. Dit is de kern van het probleem. Ja? Dus de geloofssysteem staat in de weg. De ego verdedigt geloofssystemen. Een geloofssysteem die jij hebt bedacht of je hebt aangenomen voor jezelf. En je blijft dat gewoon tot eeuwigheid verdedigen. En als ik kom hier en ik praat een beetje harder, of wat de meeste mensen zullen dan klassificeren als schreeuwen. Ik zeg altijd, ik praat passioneel. Ja. En als ik dat doe, dan gaan mensen hun oren dichtmaken en zeggen van, ik ga niet meer horen omdat je beledigt mij. Ego. Ja. Dus je begrijpt wel dat de ego, als die regeert, dan ga je nooit leren. Dus leren kan je aan de prullenbak gooien en dan komt er alleen maar puinhoop van, want je leert niet. Je blijft maar dezelfde fouten doen en er wordt niet geleerd.
Dus in het verhaal, Enkidu is gecreëerd omdat Gilgamesh was Uruk aan het regeren zonder grenzen, van allerlei soorten immorele dingen doet hij. Ja? De goden creëren Enkidu, maar zetten Enkidu in de natuur. Dus het is niet iemand die dan zeg maar bij de beschaving is geplaatst. Het is iemand die in de bossen zijn geplaatst. Ja? En daarnaast, hij ging altijd bij een rivier drinken, waardoor mensen die dan bij de rivier ook water haalden, het zagen als een soort verstoring van orde. Verstoring van de orde van de staat. Ze waren gewoon bang voor hem. Ja, dat is eigenlijk wat er gebeurt. Ze waren gewoon bang voor hem. Dus wat is het nou, zeg maar, het punt? Hij is een wezen in de bos. Hij moet dan geciviliseerd worden. Zo'n toon is het, wordt het verhaal min of meer, zeg maar, wanneer je het leest, dat gevoel kreeg ik tenminste. Ja? Dus hij moet dan geciviliseerd worden. Hij is iemand in de natuur, hij is ruw, en wat ook heel erg belangrijk is, dat Enkidu net zo krachtig is als Gilgamesh. Niet vergeten, Gilgamesh was een half god, half mens. Nou, ze zeggen wel dat hij dan, volgens mij, 2/3 mens, 1/3 god. Maar ja, ik weet niet hoe ik dat moet vertalen. Hoe kan je dan 1/3 god zijn, 2/3 mens? Ja? Dus hij is eigenlijk, je kan zeggen, een echt halfbloed. Hij heeft dan bloed van, of DNA van deze wezens. En hij heeft DNA van de mensenras. Waardoor hij een soort van reus is. Met vele malen meer kracht. En ook vele malen meer leeftijd. Okay? Dus Enkidu was ook zoiets. Die is gecreëerd door de goden. Hij is ook groot, krachtig, reus. En dat gaat dan natuurlijk een hele mooie confrontatie aan met Gilgamesh. Ja? Dus als je het verhaal leest, ja, dan zie je dat de manier hoe ze dan, zeg maar, ze moeten Enkidu geciviliseerd krijgen. En hoe ze dat doen, ze hebben een plan bedacht om Enkidu te verleiden, ja, om hem te temmen. Want hij was de bruutkracht eigenlijk. En dan de bruutkracht tem je. Maar dit is iets dat we dan zien terug, ook in Tarot, bij de tarotkaart van de kracht. Weet je toch, dan zie je dan, zeg maar, de leeuw. Voor degenen die een beetje de tarot kennen, heb je een vrouw die de leeuwsmond openhouden. Zeg maar, de vrouw die is degene die dan, zeg maar, de bruutkracht temt. Oké? Dus Enkidu is de bruutkracht in dit geval. Dit is de tarotkaart van kracht. Ja? En waardoor Enkidu zijn puurheid verliest. Want hiervoor was hij gewoon een maagd, kan je zeggen. Ja? En dan heeft hij dan aanraking gekomen met een vrouw. Is hij dan opeens mens geworden? Dat is best wel een interessant idee. Hè? Dat bij elkaar komen van man, vrouw bij elkaar komen. Dan proef je mensheid. Menselijk zijn. Dus in ieder geval, dit is dan, zeg maar, het verhaal. Nou, vervolgens nu, omdat hij dan een mens is geworden, beweegt hij nu naar Uruk toe, richting Gilgamesh. Oké, dus dat is best wel interessant. Laten we even kijken. Maar het is ook een hele goede idee ook, hè, om de koning te ontmoeten, moet hij, zeg maar, veranderen. Om de koning te ontmoeten. In dit geval is dat Gilgamesh. En de prijs is natuurlijk, hij moet zijn puurheid kwijtraken. Dus, hoe zien we dan Enkidu? Enkidu is natuurlijk natuur, instinct, lichaam, emotie, rauwe kracht. Dat is Enkidu. Het is hetgene wat niet geciviliseerd is. Die gaat nu, je kan zeggen, in strijd of tegen je ego. Ja? Zeg maar de schaduw. Enkidu is de schaduw. Ja, die verschijnt in tablet 2.
En die gaat nu tekeer met de ego. Maar wat gaan we bespreken? Wat is dan de schaduw eigenlijk? Dat gaan we bespreken. Volgens Carl Jung, de schaduw is alles wat je niet leeft. Wat je afwijst. Wat je onderdrukt. Dat is de schaduw. Onderdrukte emotie. Afwijzing van waarheid. Het is niet alleen maar donker. Dus heel veel mensen denken schaduw is donker en slecht en kwaad. Dat is het niet. Het is gewoon alles wat je onderdrukt. Alles wat je afwijst. Die waar is natuurlijk. Want je kan natuurlijk onware dingen afwijzen. Maar alles wat je afwijst, dat waar is. Ja? Dat is de schaduw. Je onderdrukt het. Want je wil het niet mee geconfronteerd raken. In Nederland, confrontatie probeert men altijd te vermijden. Sommige dingen moet je confronteren, vooral als het gaat over jouw tekortkomingen. Je moet confrontatie aangaan met jezelf. Confronteer jouw domheid. Confronteer de dingen die je nog steeds niet goed, zeg maar, doet. En doe iets eraan. Ja? Dus het is niet alleen maar donker, maar het is ook kracht, authenticiteit die je afwijst, onderdrukt. Ja? Waarheid die je afwijst, onderdrukt. Dus dat is, volgens Carl Jung, is dat de schaduw. En dan laten we even nogmaals even zeg maar, te spreken over dit kaart in de tarot. Want dat is dan, zeg maar, de schaduw. Vanuit de optiek van de tarot is dit, de tarotverbinding, is de schaduw dan de duivel. Heel vaak heb ik gezegd, ook in de tarot aflevering heb ik vermeld, dat de mensheid hier zit. Bij deze kaart. Hier zitten we nu. Ja? We zitten, zeg maar, in ketting. Je ziet daar een duivel. En die heeft dan een ketting om de hals van de vrouw en de man. Dat is de heilige in ons. De heilige vrouw en de heilige man in ons. Die zit onder druk. En die zit gebonden. Gebonden. Maar het is niet gedwongen gebonden. Het is gebonden gebaseerd op onze eigen acceptatie. Dat even zo zeggen. We kunnen, zeg maar, ongebonden worden wanneer we willen. Maar we kiezen om gebonden te blijven. We kiezen om onbewust te blijven, dom te blijven, eigenlijk, en slaven te blijven. Vinden we comfortabeler, want laat hun het maar het werk doen, dan hoeven wij het niet te doen, maar zo werkt de wereld niet. Zo werkt de universum ook niet. Iedereen die is verantwoordelijk voor zijn eigen acties. En collectief zijn we allemaal verantwoordelijk voor de resultaten van de wereld. Dus als er oorlog is, is ook jouw fout. Het is niet alleen maar van Trump. Of alleen de reden dat Trump het doet, is omdat jij het toestaat. Of de reden dat elke politieke leider iets doet, is omdat jij het toestaat. Jij hebt zogenaamd iets dat niet eens fysiek kan, jouw kracht of jouw macht overgedragen aan een derde, die aan zich niet kan. Ja? Je kan niet jouw verantwoordelijkheid geven aan een ander. Het is niet mogelijk, het is een fantasie. Ja? Het is de ego die nog steeds tegen jou vertelt, want je gelooft erin dat je dit soort dingen niks hoeft te doen en het wordt geregeld door politiek, het wordt geregeld door religie en het wordt geregeld door geld. Geen van die dingen die gaan ons problemen oplossen, want die zijn juist degene dat die problemen veroorzaken. Ze zijn de veroorzakers van de problemen. En iets dat het probleem veroorzaakt, kan het probleem niet oplossen. Iets dat het problemen brengt, kan onmogelijk het probleem oplossen. Als jij zelf de probleemmaker bent. Ja? Dus in de taal, de duivel staat voor instinct, verlangen, lichamelijkheid, driften, gehechtheid. Maar ook onderdrukking, vervalsing en identificatie. Ja, we identificeren ons met heel veel van dingen die daarbuiten dat we niet begrijpen eigenlijk. Dat is nog het mooie van de vrouw. We begrijpen die dingen niet. We denken ze te begrijpen. De hele beweging van de woke beweging, dat is een lachertje.
Er bestaat geen vrijheidsbeweging in de wereld. Ja? Er bestaat ook geen woke-beweging in de wereld. Wat men woke noemen, zijn een aantal, ik weet het niet. Om woke te zijn, nummer 1, je moet jezelf begrijpen. En dat, je moet begrijpen dat jouw waarde ongelimiteerd is. Dat het niet teruggedraaid kan worden en verpakt kan worden in wat jij verdient op je baan. Dat moet je eerst begrijpen. En dan, je moet zodanig begrijpen dat je oneindig waardevol bent. En zodanig dat iets zoals regering, religie, kan je niet binden. Op geen enkele wijze op basis van hun regels. Ja? Dan ben je pas begin je pas wakker te worden. Dat is maar het begin. Die dingen moeten eerst begrepen worden hier. En dan moet je dat in je hart komen. En dan moet je dat gaan uitvoeren in de wereld. Ik heb ergens gelezen, de grootste verslaving van de mensheid is nu comfort. Dat klopt, Eva. Ik krijg nu een bericht binnen van Eva. Het is inderdaad comfort. Het is niks doen, ja, mensen vinden het leuk om niks te doen eigenlijk. En ze willen niet hun best doen om eerst zichzelf eerst te begrijpen. En dan vervolgens de dingen die aangepast moeten worden in hunzelf te doen. En dan er is niemand anders die dat kan doen dan jijzelf. Jij kan het beste dat doen. Goed, laten we even verder gaan. In elk van ons is er een innerlijke splitsing. Ja. Zelfs buiten, want dat zie je ook gewoon. De beschaving is regels, structureel en oefent controle uit. Maar in de natuur werkt het op basis van instinct, gevoel en spontaniteit. En wij leven ertussen. We leven tussen de natuur en de beschaving in. En beschaving is niet slecht. Het probleem is als het overheersend wordt. Ja? Ik kan me voorstellen dat jullie natuurlijk wel begrijpen dat het is natuurlijk leuk om met z'n allen te leven. Het is leuker dan alleen maar ergens. Mensen die tegen mij zeggen van ja, ik ga weg van het systeem, ik ga in de bos leven. Nummer 1, ze komen in de bos jou aanvallen. Want mensen die immoreel zijn daar buiten die bos heen, die komen en die kappen de bossen. Ja? Dat is het probleem die de Indianen nu mee zitten. Daarom zijn ze eigenlijk begonnen met de hele verspreiding van ayahuasca tegenwoordig. Want dat was een praktijk die alleen maar bij hun actief was. De shamanen die gingen niet zomaar naar buiten toe om dat te doen. Ze hebben er nu besloten om het te doen. Omdat je krijgt gewoon de buurnatie die ik dan zeg maar West-Europa heet. Ja? Vanuit mijn optiek. De vuurnatie is Europa en de westerwereld. Dat is dan zeg maar deels Europa, of eigenlijk Europa en Amerika. En dan heb je natuurlijk de waternatie, dat zijn Zuid-Amerika, noem ik dat meer. En die regio. Je hebt de aardenatie, dat zijn dan zeg maar Afrika. En dan heb je dan natuurlijk de luchtnatie. Dan krijg je dan zeg maar de Aziaten. Dat zijn de 4 elementen. Over de hele wereld verspreid. Dus die zijn dan zeg maar ook de 4 rassen die we hebben over de hele wereld. Ja? En de vuurnatie, dat zie je ook wel. De vuur is iets dat, die heeft geen water. Water is liefde. Oké? Die heeft geen liefde. Of de vuur is overheersend. Dus dan hebben ze de neiging om te gaan en ze willen veroveren. En ze willen kapot maken en over. Dat is wat de Romeinen altijd deden. En nog steeds doen de westerse wereld dat. Omdat er nog geen balans is in hun wezen. Ze kennen hunzelf nog niet. Ja? En ik praat over het element dat dominant is. Want iedereen heeft alle elementen in zich. En mijn app, die is een mooie tool. Omdat als je alleen maar die app wil hebben, alleen maar die software, stuur maar een berichtje. Een kleine donatie krijg je het ook. Ik vind het allemaal prima. Ja, wat je kan missen, die krijg je ook. Maar het is natuurlijk mooier als je het samen met de masterclass krijgt. Dan krijg je de masterclass, dan krijg je alle documenten om de Sigi te begrijpen. Plus
de app, plus de software. Maar in ieder geval, we leven ertussen. We leven tussen die twee werelden, de natuur en de beschaving. Ja? En die moet eigenlijk verenigd worden. We moeten die bij elkaar brengen. Je kan niet alleen maar rigide controle, rigide regels en rigide structuur. Nummer 1, we moeten de natuur gebruiken als voorbeeld om die regels, structuur en controle zeg maar, te doen. Die controle trouwens, dat hoeft bijna helemaal niet. Oké? Zeg ook al bijna helemaal niet, omdat de controlerende factor is de natuur zelf. Natuur die geeft je wat jij inzet. Het universum geeft je wat je zaait. Dus dat is de controle. Het wordt geregeld en je gaat betalen voor alles wat je hebt gedaan die niet goed is. En klaar. En het is niet een straf. Het is gewoon hij geeft je gewoon instructies. En zegt tegen jou, dit is hoe jij nu denkt, maar je moet zo denken. Mensen zien het als een straf, maar het is geen straf. Dus wat je onderdrukt eigenlijk verdwijnt niet. Emoties die je niet voelt, impulsen die je niet leeft, waarheid die je niet erkent. Wordt opgeslagen, wordt sterker en komt terug. Punt. Dus als wij nu niet begrijpen, nu, op dit moment, dat we moeten de waarheid aan het ogen zien, dat die dingen niet werken. We moeten begrijpen, onszelf begrijpen. En al die dingen. Als we die dingen allemaal weghalen, wegstoppen, onderdrukken, dan komt die terug. En dan komt 2, 3 keer, 4 keer harder terug. Omdat de universum, die heeft een manier om zichzelf te corrigeren. En jij bent deel daarvan. Je kan jezelf niet wegpoetsen en wegschrijven daarvan, van die processen. We zijn deel van de hele kosmos. Dat is wat de Egyptenaren altijd leerden. We zijn deel van de kosmische balans. Dus als wij dat niet erkennen, en als wij denken dat we apart zijn van het universum, daarom kunnen we het vuil maken en dieren doden wanneer we willen, en alles vervuilen wanneer we willen, want we zijn toch niet deel van het geheel. Ja? Als je dat denkt, dan krijg je een groot probleem. Dus het is nu dat je dat onder ogen moet zien en meteen aanpassingen brengen in je leven. Punt. The end. Er is niks anders, er is niks moeilijks aan. Je moet het wel begrijpen. En dan komt hij terug. En dan komt hij harder terug, zou ik zeggen. Dus de schaduw komt terug wanneer je controleert, wanneer je vermijdt, wanneer je onderdrukt. Want dan krijg je dan spanning en krijg je conflicten. En breek iets door. En het is altijd zo. En dat zie je ook. Dat zie je in je eigen leven. Maar je ziet het ook in de wereld. Dit verhaal zie je sterk in de wereld. Ja, wanneer mensen onderdrukken de waarheid, ze vertikken de waarheid onder het oog te zien. Ze willen het niet. Ze willen het niet. Want ze willen gewoon hun leven leiden en rijk worden en zogenaamd, ik weet het niet. Wanneer ik het bekijk, vanuit mijn optiek, mensen, laat me het even zo zeggen. Vanuit mijn optiek is wat men mee bezig is, heeft gewoon geen zin. Gewoon geen zin. En punt. Want al die dingen die je dan zogenaamd accumuleert in je leven. Met al die rijkdom en al die dingen. Ik zeg niet dat mensen geen materiaal nodig hebben. Dat zijn New Age, onzinnig geloofssystemen weer. Ik zeg niet dat je geen materiaal... Je hebt materiaal nodig. Dat is de reden waarvoor materiaal in de wereld is. Maar het is niet om op te stapelen. Het is er daar om de bewustzijn te laten groeien. Dus het heeft een functie. En de functie is niet, oh laten we eventjes rijker worden en meer mensen tot mijn slaaf maken en dat soort shit. Dat is niet voor bedoeld hoor. Dat is wat wij van hebben gemaakt, verkeerd. En de resultaten zie je dan overal. Dus in plaats van nadenken van hoe ga ik rijk worden, help mij aan het denken van hoe kunnen we een betere samenleving opzetten en samenstellen. Hoe kunnen we zeg maar technologie gebruiken bij wijze van spreken om mensen vrij
te maken en behouden. Dat vooral. Hoe kunnen we iedereen kans geven, vooral onze kleintjes, voor een eerlijk leven? Gelijkwaardig, daadwerkelijk kwalitatief gelijkwaardig. Over de hele wereld. In plaats van de monster die we nu hebben gecreëerd, regeringen, religies en geldsystemen, te blijven voeden. Want dat is wat we doen. We blijven ze maar gewoon voeden. Door heel druk bezig te zijn met social media, onderdruk je wat je niet ontwikkeld hebt. Betekent dat ze nu harder zijn ons te controleren? Ja. Oh, dat is een goede, Eva. Niet ontwikkeld heb. Ja. Ja, Eva die verwijst naar het feit dat omdat wij zo veel bezig zijn, was ik ook daarvoor al aan het bespreken. We zijn zoveel bezig met social media en social media is magie. Oké? Het is een vorm van magie. Ja? En ze houden je gewoon bezig, waardoor je ook niet jezelf ontwikkelt, omdat je gewoon bezig bent lekker dopamine, zeg maar, in je hersenen los te laten. Het goed gevoelhormoon. Ja, dus, en ik zou zeggen dat daar heb je wel een punt, Eva. Ik denk zeker dat je daar een punt hebt. Dat ze dan, zeg maar, een soort van, je bent gewoon bezig met al het andere behalve jezelf. En daar is ook de hele Hollywood voor opgezet. Dus om mensen, zeg maar, entertained te houden. De hele voetbal is vroeger was het gladiatoren. Nu is het voetbal. Het is voetbal, honkbal, dus al die balletjes heen en weer. Persoonlijk begrijp ik niet eens, maar goed, ik begrijp dat mensen dat spannend vinden. En ze worden hartstikke immoreel en dan gaan ze vechten, plekken kapot maken, hooligans en weet ik veel allemaal. Het is maar een spel, mensen. Het is maar een spel. Ik begrijp het niet, joh. Maar goed. Ja. Maar het is zeker weten iets om de populatie gerust te houden en in ieder geval niet gefocust te houden op de immorele daden die politiek doet, de religieuze doen en de geldmanagers doen. Ja? Tegen de tijd dat je dan, zeg maar, quote-unquote wakker wordt, quote-unquote, want het is niet echt wakker worden, maar in ieder geval achterkomt dat ze dan, zeg maar, oneerlijk bezig waren, is het al te laat, de regels zijn er al. Ja, dingen zijn er al. Dat is de reden waarom ze dan mensen die dan deelnamen aan de Epstein-verhaal niet echt kunnen vervolgen. Ze vervolgen, mensen zien dat niet. Die mensen die kunnen niet vervolgd worden op een of andere rare reden. Ja, iedereen, als jij het doet, geloof me dat je dan de volgende dag in de fucking bak zit. Ja, maar hun hebben dan, zeg maar, zogenaamde immuniteit. Al deze zogenaamde hoge piekpapjes. Maar niet van de natuurwet. Ik heb 100 keer gezegd, natuurwet die kijkt niet naar die dingen. Die kijkt niet naar je ras, die kijkt niet naar je status. Niks van die dingen maken die überhaupt uit. Nu begrijp je ook dat het alleen maar op die manier echte rechtvaardigheid kan bestaan. Rechtvaardigheid kan niet bestaan op basis van de mensenwetten. Mensenwetten kunnen geen rechtvaardigheid scheppen. Ja, het is onmogelijk. Want je kan in een land, kan je dan, zeg maar, cannabis verboden en in een ander land kan je cannabis toestaan. Wat is het nu? Mag ik dan cannabis hebben of mag ik het niet hebben? Ja, en dan zeggen ze ja, maar als je in deze regio bent mag het wel en als je in een andere regio bent mag het niet. Ja? Hoezo dan rechtvaardig? Dat gaat toch niet? Als het niet mag, gaat iemand 20 jaar in de bak in? Het is al gewoon zo krom gewoon. En dan ga je naar een ander land dat het wel mag, krijg je niet eens 1 jaar straf. Je krijgt niks, je krijgt 0, je kan gewoon rondlopen, no probleem. Ja? Dus hoe kunnen we dan als mensheid, rechtvaardigheid scheppen op basis van onze zogenaamde regels, die de slavenhandelaren, dat zijn dus de politieke mensen, die ook zelf slaaf zijn. Ja, want waarschijnlijk lachen ze en zeggen, hahaha, ik ben een slavenhandelaar. Volgens Glenn, nee, jij bent ook een slaaf. Alleen,
jij bent een van de hoge slavenhandelaars. En dan heb je natuurlijk onder jou, want je bent ook zelf slaaf van dat concept. Want je hebt het nodig, want anders kan je niet leven. Je moet manipuleren en mensen laten doen, want je kan geen moer. Mensen die niks kunnen, die willen altijd anderen controleren. Want je kan niks. Het enige wat je kan is achter je bureau zitten en een beetje schrijven. En lullen en zeggen van ik wil een wet maken daar. Of ik wil dit hebben daar. Grote smoel hebben, maar je kan zelf niks creëren. Je kan niks produceren met je handen. Want als dat zo zou zijn geweest, dan zou je niet daar in een fucking Tweede Kamer zitten, toch? Dan zou je dat gaan doen. In plaats van slavenhandelaar spelen. En aan het verdienen, zodat je een lekker leventje kan leiden. En je dikke BMW aan je kont, lul. Alsof dat zeg maar jou beter maakt. Ik ga je vertellen, en ik heb het al 100 keer gezegd ook in al mijn shows. Als je ze hier bekijkt. Ja, je bent niks waard. Nul. Je bent lager dan een beest als jij in de politiek zit of een pastor bent. Je bent lager dan een beest. En er is wetenschappelijk is dat bewezen zelf. En ik gebruik natuurwet en het is gewoon een logische vervolg van dingen. Je bent lager dan een beest. Het is een natuurlijke vervolg. Want mensen die dingen doen, die hebben geen weten. Ze hebben geen geweten. Ze begrijpen niet hoe het werkt. Daarom ben je deel van dat. Je bent een pastor omdat je niet begrijpt hoe het werkt. Je bent een politiek mens omdat je niet begrijpt hoe het werkt. Je bent een politie omdat je niet begrijpt hoe het werkt. Je bent een militair omdat je niet begrijpt hoe het werkt. Intern, helemaal onbewust, in de kern, ben je gewoon bang. Bang. Maar je wil het niet zien. Dat is de schaduw. Je drukt het weg. Dat is de schaduw. Je drukt het weg, want je wil het niet confronteren. En je ego, die is koning nu. Want omdat ik het zeg, dat betekent dat het niet waar is. Kijk niet naar mij. Niet omdat ik van Curaçao ben, dat betekent wat ik zeg niet waar is. Omdat mijn eiland klein is, betekent dat wij niks weten. Laat me vertellen. Ik weet meer, en hier komt de arrogante Glenn eruit. Ja, want ik weet het 1000% zeker, 1.000.000% zeker. Ik weet meer dan de gemiddelde Hollanders die rondlopen daar fucking in Nederland. En ik zeg niet dat ik meer weet in de terminologieën van systemen, hoe je een auto moet bouwen, of hoe je een gebouw moet bouwen, dat soort dingen. Maar gewoon over mezelf. Collectief ben ik ver voorbij jullie. Ver. En ik kom uit een fucking eiland. Je moet je schamen. En ik weet zeker dat je zegt, ja, het is niet zo hoor, het is niet zo. Natuurlijk zeg je dat, ego. Want je kan niet voorstellen dat het universum zo komisch is. Het universum is een komisch geheel. Het is zo komisch. Hij pakt iemand uit de straat op Curaçao en dan zet hij het hier voor het scherm om een hele land en de westerse wereld te laten begrijpen wat moraliteit is. Het is heel komisch, ja. Ik vind het zelf komisch. Soms ook denk ik erover na en ik moet zelf over lachen, ja. Ik moet zelf over lachen. Maar als jullie allemaal zo geweldig waren, ja, dan was de wereld stuk beter. Er was geen hongersnood, er waren geen oorlogen, ja. Er was dan geen gevoel van ik wil jou controleren. Er was niet zoveel regels, onnodige regels ik weet het niet, man. Onnodige regels. Als mensen moreel zijn, heb je geen regels nodig. Alleen maar als mensen immoreel zijn, heb je regels nodig. Want mensen weten niet hoe ze moeten gedragen natuurlijk. Nou, daar heb je helemaal niks aan. Want als ze dan toch naar Curaçao gaan om even op vakantie te gaan, gedragen ze zich toch nog steeds niet hoor. Want de enige oplossing is, je moet ze leren hoe ze moreel moeten zijn. Maar als je iemand moreel maakt, dan kan je ze niet meer controleren. Dat is het probleem. Dat is het probleem voor de politieke mensen. Dat is het probleem voor de pastoren. En dat is het probleem van de dominees en de geldverstrekkers. Dat is hun probleem. Dat is de reden waarom je niet moreel bent.
Je weet zeker weten beter, ja. Want als ze het beter dan mij hadden geweten, dan was de wereld een stuk beter. Een stuk beter. I'm sorry. Want dit, waar we nu zitten, is echt troep, man. Het is echt troep. De psychologische staat. Hoe, hoe manifesteert dit, zeg maar, in de wereld? Je krijgt burn-out. Heel veel mensen hebben, in Nederland, heel veel mensen hebben burn-out. Klinkt dit bekend? Burn-out. Er was een tijdje toen ik praat over 20 jaar geleden wel. Ik werkte en iedereen had burn-out. Het is zelfs een soort ziekte geworden. Burn-out is gewoon onderdrukking van waarheid, onderdrukking van dingen die er zijn. Stress. Daar krijg je burn-out van. Omdat je niet wil, die dingen zitten voor je. De situatie is daar. Maar je wil niet mee dealen. Je wil het niet erkennen. Je duwt het weg. Ja? Dit is dan burn-out. Even kijken. Ik heb een volgende sheet besproken. Maar wat ik bedoel is, je voelt dan irritatie, zeg maar, psychologisch voel je dan irritatie, conflicten met anderen, innerlijke onrust, impulses versus controle. Je hebt geen controle over die. Dat is de schaduw. Ja, dat is de schaduw. En dan krijg je burn-out van, woede-uitbarsting, identiteitscrisis en extreme gedragingen. Sommige mensen die gaan natuurlijk heel extreem, gaan ze zich gedragen. Het is wanneer de schaduw die breekt. Je kan jezelf niet controleren. Als je dan zeg maar, als het ego zeg maar regeert, is zelfcontrole eigenlijk niet, er is geen sprake van zelfcontrole. Dat is de reden waarom ze de hele justitiële afdeling moeten hebben in elk land. En de ego die zegt tegen jou nu, men kan geen land hebben, men kan geen samenleving hebben zonder justitiële ministerie van Justitie. We kunnen dat niet, Glenn. Dat is bijna onmogelijk. Dat is het probleem dus. Dat is het probleem. Want je gelooft nog steeds. Je gelooft nog steeds dat deze dingen nodig zijn. En dat is de reden waarom we in deze puinhoop zitten. Dat is het. Want dan ben je niet wat ze dan noemen wakker. De echte wakker zijn is niet datgene wat je nu ziet in de media. Ja? Het is een spot. Wanneer je praat over, want je ziet ook dat presidenten zeggen van ja, de woke community. Ze bespotten het. Omdat ze dan zielig aan de macht wil blijven. Daarom bespotten ze het. En ze hebben recht om het te bespotten. Want het is gewoon een bullshit die hun zelf hebben gecreëerd. Die Longrockers hebben die shit op. Want als je woke bent, dan zal dan de teacher, degene die naar voren komt, zoals ik ben ook een soort teacher. Ja? Ik ben geen guru, want ik wil geen volgelingen hebben en shit. Fuck die shit. Maar ik ben wel een teacher. Ik leg dingen uit. Ja? Dan moeten ze altijd in hun teachings praten over geen regering. Geen regering. Niet een klein beetje regering. Maar dat betekent gewoon een klein beetje slavernij. Ja? En dan komen we weer terug waar we waren. We komen weer in de slavenconstructies en de slavernij, die krijgt gewoon een restart. Dat is de reden waarom de Matrix, de film, voor degenen die het hebben gezien, continu weer herstart. Omdat de bewustzijn van de mensen niet is gegroeid. Dus als wij nu zeg maar een soort revolutie hebben op een of andere rare reden, ja, oorlog wordt uitgevoerd, derde wereldoorlog breekt, whatever. Als we niet gegroeid zijn in bewustzijn, krijgen we een vierde wereldoorlog, een vijfde wereldoorlog, een zesde wereldoorlog, een zevende wereldoorlog. En dat gaat gewoon zo lang door totdat wij begrijpen. Snap je? Dat is het. En ik wil dat je dat begrijpt. De universum, die geeft je exact wat je erin stopt. En het werkt, zoals ik in het begin van mijn presentatie, we bijna aan het einde. Ja, we beginnen met tieten en we eindigen met tieten. Het werkt als een tiet. Oké? Als een tiet.
Dus ik heb ook uitgelegd, de schaduw is niet jouw vijand. Het is niet iets dat weg moet of dat slecht is. Schaduw kan ook positief zijn. Het moet gezien worden. Ja, wat je onderdrukt moet je gewoon onder het ogen zien. Je moet de confrontatie aangaan. Hetgene wat je onderdrukt, hetgene wat je wil zijn. Ga gewoon, wat je moet zijn is een beter moreel aspect van jezelf. Ik probeer in mijn uitleg zo duidelijk en zo precies mogelijk te zijn. Zonder het over te laten aan je eigen interpretaties. Want ik wil wel overbrengen, je kan al het andere interpreteren en geloven wat je wil. Wat jij wel moet begrijpen, precies moet begrijpen is dat de structuren van slavernij en de dingen die ons tot nu toe tot slaaf houden en ons problemen veroorzaken, zijn de instituten van de wereld die we nu hebben. Regeringen, religies, geldsystemen. Dat is iets dat je niet kan ontkennen. Dat is wat wij allemaal ontkennen. De meeste van ons ontkennen dat. Ja? Dus, maar wat gebeurt er? Je krijgt al die problemen die we nu hebben, is eigenlijk Enkidu die naar voren komt, de schaduw. Want we hebben het allemaal onderdrukt, hebben ontkend, creëer je dan voor jezelf problemen, schaduw. Ja, die verschijnt terug. Kiekaboe. Ja, en nu moet je ermee dealen, nu moet je ermee omgaan. Dit is een schaduw van jezelf, maar ook collectief in de wereld. Politieke partijen, misschien landen die met elkaar botsen. Hetzelfde idee. Ego die speelt een rol. Als jij, weet je, het is zo makkelijk om Trump zeg maar te wijzen als een narcissist en een egocentrisch persoon. Ja, Trump, omdat hij er is. Ik bedoel, iedereen kan het zien. Maar heel moeilijk kan mensen hun eigen gelul, zeg maar, hun eigen narcissistische aspect van zichzelf en de egocentrische aspect van zichzelf is heel moeilijk te zien, want het is altijd daarbuiten wat het probleem is. Het probleem is nooit innerlijk. En dat is de grootste plek waar je moet gaan zoeken, intern. Want Trump is zo, omdat wij intern niet begrijpen hoe wij zelf zijn. En wij hebben Trump, doordat wij onszelf niet hebben begrepen, hebben we Trump daar gezet waar hij is. Of hebben we Jette daar gezet waar hij is. Of hebben we elke kut politieke partij gezet waar hij is. Dat wij onszelf niet begrijpen. En dan dit voor een fucking Antilliaan op een Curaçao naar die dit jou moeten vertellen. Dit is niet erg hoor. Ik vind dat dit is hoe we gedegradeerd zijn. In bewustzijn. Dat een jongen van Curaçao dit moet komen online om dit uit te leggen. Waarbij de velen van jullie zullen zeggen van, oh, ik weet het niet. Misschien heb je het niet. Misschien is het, laat me vertellen, ik weet het gewoon een miljoen % zeker. 1 miljoen. En het heeft te maken met de natuurwetten. Het is heel simpel. En als jij zeg maar rondloopt en je plant een mango en je krijgt appels, dan praten we verder. Ja? Maar zolang jij mango plant en je krijgt mango vruchten, dan is wat ik nu tegen jou aan het zeggen ben 1 miljoen % zeker. Ja? 1 miljoen % zeker. Meer dan 1 miljoen zelf. Oneindig zeker. Want je krijgt niks van het universum wat jij zelf niet erin gooit. Dus je kan niet appel krijgen als je mango zaait. Je kan me niet wijsmaken. Ja? Dus dat betekent, wij zaaien nu appels, dan hebben we appels gezaaid. Dat is wat ik wil zeggen. Dus oorlogen, hongersnoden, lijden van al die mensen en van jouzelf. Want de meeste mensen lijden. Er zijn mensen die denken dat ze gelukkig zijn omdat ze een aantal papieren kunnen betalen. Ze hebben illusie. Ze zijn nog leger dan je denkt. Ja? Rijke mensen zijn niet per definitie gelukkig. Ze noemen spullen kopen geluk. Maar wat ze voelen is een injectie van elektriciteit in hun brein, een dopamine, van het kopen van iets nieuws. En dan 2 uur later moeten ze nog een keer iets nieuws kopen.
En als die mensen gewoon ergens, als je ze zet ergens en zeggen van gewoon ga gewoon lekker zitten en niks doen. Mediteert een beetje. Dan zie je niet hoe ongelukkig ze zijn. Want ze moeten altijd spulletjes bijhalen. Ze moeten altijd bewijzen dat ze iets kunnen doen. Ongelooflijk. Dus je schaduw is iets dat je ermee moet dealen. Ga niet onderdrukken. Ga het zien en integreert het. Gebruik dat als correctiemechanisme. Wanneer je ziet een oorlog, zegt, oh, dit is wat ik bedoel. Wanneer je, dit is wat de mensheid moet doen en dan moet je iets vergelijkbaar doen met jezelf. Wanneer de mensheid ziet naar buiten van, oh, we hebben weer oorlog. Ja? Tweede Wereldoorlog, als ik over Tweede Wereldoorlog praat, over de natie en zo dingen, zijn sommige Nederlanders die nog steeds het is een heel gevoelige, zeg maar, onderwerp. Ja? Maar laat me je vertellen, en dit is iets dat niemand wil horen, dat de hele natieverhaal, wij nu aan het herhalen zijn in Nederland. Dus Nederlanders die gedragen zichzelf als naties nu. Dat willen ze niet horen. Want het is precies wat Hitler heeft gedaan. Manipulatie van gedachtegangen en de hele zeg maar, volk voor een karretje van Hitler laten spannen. En dan vervolgens de militaire dienst ook voor het karretje van Hitler laten spannen. Dit zijn de militairen die niet nadenken, die het allemaal hebben uitgevoerd hoor. Wat doet de Nederlandse krijgsmacht nu? Het is precies hetzelfde. Gewoon commando's volgen en gaan gewoon mensen vermoorden. En dan hebben we een goede krijgsmacht. En dan beschermen we ze. Je kan niks beschermen, jongen. Komt een meteoriet, ontploft de hele aarde. Wat fuck beschermen wat? Ongelooflijk, jong. Je moet zich natuurlijk jezelf corrigeren. Je moet het zien. Je moet het integreren. Ja, de schaduw integreren. Op het moment dat het buiten, je ziet dat oorlog wordt uitgevoerd. De eerste wat je moet vragen is, wat heb ik niet geleerd? Dat is de eerste wat je moet vragen. Wat heb ik niet geleerd? Waar zitten we verkeerd? Wat zegt onze voorouders hierover? Want dat is het hem juist. Onze voorouders zijn domme koeien zogenaamd. Ja? We praten over 4.000, 5.000, 10 jaar geleden voorouders. Niet 2000 jaar geleden die dan zeg maar een fucking Bijbel hebben geschreven. Ja? Dus die voorouders die dan wel zagen dat wij deel zijn van het geheel. En dat ze dan niet religieus waren, maar ze hadden gewoon technologieën die misschien anders uitzagen dat wij nu hebben. Maar gebruik dat schaduw als correctie. Zodat het niet meer gebeurt. Dus dat betekent dat die tweeën moeten gaan ontmoeten. Ja, de ego met de natuur, de rauwe natuur. Controle versus instinct. Identiteit met waarheid. En die identiteit hier is eigenlijk wat je tegen jezelf hebt gezegd dat je bent. Dat is wat de ego is. Hij creëert een verhaal over zichzelf. En dan verdedigt hij die verhaal. Het probleem is dat als die verhaal die je over jezelf hebt niet aansluit met de waarheid. Dan krijg je problemen, ja. Maar de botsing is eigenlijk onvermijdelijk. Dat is wat mensen, dus dan ga je ook intern dan verwaard zijn. Daarom zijn de meeste mensen verwaard. Ah, dat is een goede, Anna. Steel niet, lieg niet en bedrieg niet. Want dan is de overheid, houdt niet van concurrentie. Dat is een goede, ja. Ja. En de meeste mensen weten dit eigenlijk, hè. Maar toch betalen ze belasting. Ze doen niks eraan. En toch vragen ze toeslagen. Ja. En ze maken niemand bewust ervan. Want ze zijn bang dat ze hun eigen shit kwijtraken. Die je toch al niet kan meenemen wanneer je doodgaat. Je kan een perfecte leuke leven hebben zonder deze dingen hoor. Maar goed. Maar het kwartje moet vallen ergens. En zolang dat niet het geval is, dan blijven het bestaan en dan blijft de schaduw, wordt dan onderdrukt. Want dat is de onderdrukking van de schaduw. Als je niet mee dealt,
Dan onderdruk je hem, zet je hem weg voor de volgende zogenaamde generatie. Maar wat jij niet begrijpt is, jij bent de volgende generatie. Want ze zeggen, je leeft eenmaal. Dat is niet waar. Je gaat dood eenmaal. Ja, in deze leven. In dit leven ga je 1 keer dood. That's it. Ja, maar je leeft niet 1 keer. Men denkt dat men 1 keer leeft. Dat is wat men denkt. Dat is een geloofssysteem die men heeft. Men denkt. Ja. Ik ga je vertellen, in de tarot bespreek ik de dwaas. Een van de kaarten. En de dwaas heeft een, zeg maar een zakje waarmee hij rondloopt. Voordat hij dan zeg maar de berg, zeg maar, uit de berg valt. Hij heeft dan zeg maar, hij heeft een hondje naast zich. Ja, en hij heeft dan zeg maar een tasje. Een tasje. De tasje representeert geheugen uit eerdere leven, maar het is een kleine tasje. Ja, het geeft je een hint eigenlijk dat het leven is niet de eerste, het is niet onze eerste keer. Dat geeft het hint. Ja, het is niet onze eerste rodeo. We komen weer om iets leuks te ervaren. Maar helaas, dit keer is het een puinhoop. Het is een hel die we aan het ervaren zijn. Als we naar de wereld kijken, is het niet leuk hoor. De vraag is natuurlijk, waar zie je jezelf in dit hele verhaal? Een drugsdealer laat zijn klant ook eerst proeven en dan afhankelijk maken. Zo laat de Belastingdienst ons afhankelijk met toeslagen lekker stelen. Ja, verslaafd maken zodat we ons niet verzetten. Ja. En dan, weet je wat ook het mooie van dat verhaal is, Eva? Ze betalen je gewoon je eigen geld enigszins terug. Nou, als ze dan jou het geld in het eerste instantie in je zak houdt, dan hebben ze natuurlijk niet nodig. En de mensen die zeggen, ja, maar dan kunnen we niet van andere mensen helpen. Dan heb ik hetzelfde verhaal. Je kan niet stelen van een groep, zodat je een andere groep gaat eten geven. Je moet tijd nemen en energie stoppen bij het opvoeden van die mensen. En dat is hetgene wat moet gebeuren. Energie moet nu ingestoken worden om dat te doen. In plaats van energie steken om ons leven nog slaverig te worden. Ze moeten school. Er is een tarotles waar je kom, als jij een van die mensen bent, kom daar en ga gewoon deel maken van het onderwijs. Ga je zelf leren eerst. Als je jezelf niet kent, dan kan je ook niet met mensen omgaan. Dan kan je niks doen. Ja? Maar daar is een goede punt. Ze maken je verslaafd aan die toeslagen. Die toeslagen. We zijn een hele sociale land, Glenn. Ja. Door het stelen eerst van een ander, zodat je dan zeg maar het geld kan delen met andere mensen. Dat is niet sociaal hoor. Dat noemen we boeven. Is 18 miljoen boeven bij elkaar. En dus, het verhaal van Nederland is niet veranderd dus. En ik ben hier uit liefde, omdat deel van mijn fucking bloed ook uit Nederland komt. Ga niet zeggen, het is discriminatie, Glenn, discriminatie. Ga weg, jongen. Als ik jou vertel, jongen, je wil niet eens weten van mijn voorouders, wie ze waren, jongen. Discriminatie. De vraag is natuurlijk, wat onderdruk jij, wat vermijd jij, wat durf jij niet te zien? Want daar zit je schaduw. Daar zit je schaduw. Volgend. We gaan natuurlijk beginnen met de reis. Gilgamesh en Enkidu, die verenigt zich. Zijn dus de tegenpolen. En die worden dan nu natuurlijk bondgenoten. Ego en schaduw bewegen samen nu. Ja, dus dit is dan de eerste stap naar transformatie. Dit is hoe transformatie start. Je moet de reis ingaan. Ja, je bent een ego. Je hebt je ego. Vervolgens komt de schaduw. Die gaat jou, zeg maar, met jou worstelen. Je gaat met jezelf vechten. Voor de Bijbelgangers of voor de mensen die de Bijbel geweldig vinden en die de Bijbel heel goed kennen, whatever.
Kan je nog herinneren het verhaal van, ik denk van Jozef, waar hij dan met God ging vechten? Ja. Dat is dan zeg maar het verhaal van het gevecht tegen, met de ego en de schaduw. Ja, dat is het. Het heeft niks te maken met een God. Oh god, ik ga niet eens daar starten, man. Ik ga niet eens daar starten. Het heeft te maken met de psychologie van de mensen. Het hele verhaal van de Bijbel ook, het is nota bene gecorrumpeerd, maar het hele verhaal, als je dat de leidraad bekijkt, heeft te maken met de psyche. Hoe je de wereld ziet, je wereldbeeld. Hoe je naar buiten kijkt, die moet veranderen. Maar dat kan alleen maar veranderen als het van binnen aangepast wordt. Dus de ego moet aan de kant gezet worden. En je kan het zelf niet doen. En de schaduw van jouzelf, die is dan sleutel voor de correctie van die ego. Die ego die mag bestaan, maar die mag niet koning zijn van jou. Oké? Die mag niet besluiten hoe je dan zeg maar in de wereld beweegt. Dus dan is dan de schaduw een gereedschap om jou te breken. Om jou te breken. En dat is dan natuurlijk de eerste stap naar transformatie. Dat is dan de reis die we gaan doen. De reis die hier besproken wordt, kan je eigenlijk bijna vergelijken met de reis van de ziel, van de dwaas. Wat ik dan de ziel noem. Ja? Het is hetzelfde idee, hetzelfde concept. De reis die je moet hebben om te transformeren, om een betere versie van jezelf te worden. Moet je eerst doodgaan. Daar gaat de hele dood en opstaan van Jezus gaat daarover. Je ego moet doodgaan, zodat de werkelijke ikke herrezen kan worden. Wie je daadwerkelijk bent. Het heeft niks te maken met de periode van Pasen. Al deze dingen hebben ze. Alles wat buiten geprojecteerd wordt, was niet zo bedoeld. Het was bedoeld om binnen geprojecteerd te worden. Al die mythen en die verhalen. En doordat jij begrijpt wie je bent en binnen een beter en moreel mens wordt, kan buiten een betere en een morele samenleving gecreëerd worden. Snap je hoe het werkt? Het werkt niet anders. Het zal nooit anders werken. En je kunt hetzelfde blijven proberen met al deze structuren en instituten. Het gaat nooit werken. We zijn al meer dan 2000 jaar, 4000 jaar zelf bezig met dit soort structuren. Het heeft nooit gewerkt en het zal ook nooit werken. Ik weet het. We denken dat we slimmer zijn en we denken dat we allemaal... Doe je ding. Maar tenminste, ik heb mijn deel gedaan. Ik heb mijn werk gedaan. En bij deze wil ik het laten voor vandaag, mensen. Volgende week gaan we overslaan. Dat doodgaan van je zonde ook niet eens. Ja, dat klopt. Dat klopt. Het hele doodgaan. Het is zo bizar dat mensen dat nog steeds geloven. Dat God doodgaat voor je zonde. Ik vind het weird. Je moet het gewoon geloven. En het klinkt goed. Ja, maar het is heel luguber ook. En waarom moet je doodgaan voor iets dat ik fout heb? Ik ben een vader van kinderen. Als mijn kinderen fout doen, dan ga ik met ze praten en dan ga ik ze corrigeren. Het is heel simpel. De vraag dat ik heb aan al die vaders daarbuiten is, waarom maak je jezelf niet dood? Als je kind iets fout hebt gedaan, maak jezelf dood, man. Ga van de Julianabrug, ga springen van de Julianabrug. Waarom doe je dat niet? Ja, it doesn't make sense. It is weird. Dus nu, omdat je kinderen fout hebben gedaan, dan ga ik dood. En dan vraag je de christenen, waarom ga je dood? Omdat er bloed nodig is voor de correctie van zonde. Waarom is er bloed nodig voor de correctie van zonde? Waarom kan je niet met die persoon praten en zeggen van, luister, we hebben iets dat heet zwaartekracht. En als je jezelf van de brug gooit, zwaartekracht maakt je dood. Dus om niet dood te gaan, is het slimmer als je niet van de brug springt. Toch? En die wet die we daar hebben, noemen we natuurwet. Dus je moet natuurwet kennen, zodat je niet zondigt. Waarom kunnen we dat niet gewoon uitleggen? Ik begrijp het niet. Ik krijg kortsluiting, man. Ik krijg echt kortsluiting. Mensen die geloven maar, dit is de ego ook. En als je dan praat met ze, dan ego zit daarvoor. Ja, God bestaat in die zin.
En ook niet in die zin van de Bijbel, laat me het even zo zeggen. God is alles. Het is niet dat ik niet in ik heb deze constructies niet in mijn uppie gemaakt. Wij met z'n allen, laten we het even zo zeggen, wij met z'n allen zijn deel van goddelijkheid. Het is niet de complete goddelijkheid al. We zijn deel van goddelijkheid. Met z'n allen. Dat betekent, elke persoon aan zich is ook deel van goddelijkheid. Moeilijk is het niet hoor. Ja? Dus er is wel zeg maar een hogere wezen, maar de hogere wezen waar we altijd naartoe verwijzen is ons collectief als mens. En dan vervolgens collectief als univers. That's it. Er is niks anders. Want als je iets anders gelooft, dat betekent dat er een iets daarbuiten is. En, even wachten, ik bedoel dat je ego doodgaat en herboren wordt en niet Christus die... Nee, klopt. Ja, de ego die moet doodgaan. Niet, er is geen Christus... Christus verwijst naar jezelf, trouwens. De Christus in jou. Maar om de Christus in jou te herrijzen, moet je eerst, je ego moet doodgaan. Wat ze dan noemen Satan. Satan moet eerst doodgaan in jou, enigszins, zodat de Christus kan herboren worden in je. Ja? Maar goed, we houden het hierbij, mensen. Het was weer leuk, gezellig. Ik heb je gezegd, het is toch 15 minuten. Komt wel goed. Maar goed, volgende week gaan we overslaan. Er is geen eigen pad volgende week, omdat de hele Pika Pika management team, die heeft dan op een of andere ze hebben een leuke afspraak volgende week, laten we het even zo zeggen. Ja. En dus dat betekent dat wij verder gaan de week daarop. Oké? Dus dan zie ik jullie weer. Ik denk dat het de 5e is dan zie ik jullie weer hier, fris en fruitig. Ja? Zoals ik altijd zeg, aan Ukep de Tef Sesh. Tot de volgende week, mensen.